beginnen we met de rijgsteek.
Dit wordt de steelsteek. En dan ga ik de vormen in de stof ga ik volgen. En dan zie ik wel waar ik uitkom. Het borduurlapje is af. En ik zal je vertellen wat ik eigenlijk zo'n beetje gedaan heb. Dan begin ik met dit middelste lapje. Daar heb ik allemaal ronde vormen geborduurd met de steelsteek. En hoe kwam ik nu aan die vormen? Kijk, oorspronkelijk was het dit lapje. En dan kun je zien dat er een motief in zit. En dat motief heb ik gevolgd bij het borduren. Zo ongeveer, maar op die manier kreeg ik dus die ronde vormen. En nu zie je hier een bloem, dat is een applicatie. En wat is nu een applicatie? Kijk, dat is net zoiets als dit. Dat is eigenlijk een los stukje kant in een bepaalde vorm. En dat kun je dan mooi gebruiken en dan vastmaken, borduren. Eens even kijken. Dit gedeelte was een lapje met bloemetjes en daar heb ik dus allemaal rijgsteekjes op geborduurd. Maar dat werd een beetje saai. Dus toen heb ik dit lapje erop gemaakt, ook vast geborduurd en 3 kleine knoopjes erop gemaakt. Toen had ik hier dus een stukje met rijgsteekjes en ja, dat was een beetje saai. Dus toen heb ik met een ander kleurtje heb ik hier kettingsteekjes geborduurd. En waarom zijn ze nou zo grillig van vorm? Ik heb gewoon tussen die rijgsteekjes doorgeborduurd. En dit gedeelte was een blauw lapje en ben ik begonnen met rijgsteekjes verticaal. En deze heb ik doorgeslingerd, heb ik omgeregen. En een kantje
eromheen geborduurd, vastgemaakt. En dat is zeg maar dit kantje. Maar toen was het toch nog wel een beetje saai, dus toen heb ik er eerst nog een knoopje op vastgemaakt. En toen dacht ik, weet je wat? Ik maak er nog wat borduursels bij, in een ander kleurtje. En nou ziet het er gewoon wat frisser uit, wat leuker. En had ik hier nog een stukje over. En dan had ik een klein stukje elastisch kant. En dat heb ik afgeknipt en hier vastgenaaid. En dat zie je hier. Zie je dat ook? Dat is de rest zeg maar van het kantje. En nu had ik een lapje met roosjes en een stukje geel met wat blaadjes. En die heb ik in 2 stukken geknipt. En hier een klein stukje vastgemaakt. En hier ook een klein stukje vastgemaakt. En dit zijn takjes met rozenknopjes. Kijk, dat heb ik hier ook gedaan. En die rozenknopjes, dat zijn Franse knoopjes. En die roosjes zelf heb ik niet geborduurd. Daar heb ik niks mee gedaan, omdat ik dat eigenlijk zo wel mooi vond. Nou, ook hier een applicatie. Kijk, en dan heb ik hier een lapje. Dat was een gestreept lapje. En daar heb ik chevronsteken op geborduurd. En Celtic knoopjes. Nou, dat zijn steken die je niet zo vaak ziet. En die ga ik even voordoen, want ze zijn wel heel erg leuk. Zo, ga ik even. Zo. Kijk. Een chevronsteek, die borduur je zo. Je gaat op en weer op. En dan steek je hierin. En dan kom je hier bij het puntje weer omhoog. En dan ga je hier naar boven, schuin naar boven. Steek je in. Dan kom je hier omhoog. En dan steek je hierin. En dan krijg je hier weer zo'n streepje. En zo ga je door. En je kunt de steken heel dicht bij elkaar maken. Je kunt ze ook wat verder uit elkaar. En dan krijg je toch weer een ander idee. Kijk, als ik ze nu een paar dicht bij elkaar borduur. Kijk, zo. Kijk, en dan ga ik niet zo ver naar rechts, maar dan ga ik wat dichterbij. Zo, dat die hier uitkomt. En dan een klein steekje. Zo. En dan weer een beetje schuin naar boven. Kijk, en dan krijg je dat het er al heel anders uitziet. En het is een hele leuke steek om te gebruiken als rand en ook als losse steken. Zo, kijk. Kijk, dat is dus de chevronsteek. En die andere steek, die Celtic knoop, dat zal ik je ook laten zien.
Je komt naar boven met je naald. Je steekt recht naar onder. Zo. En dan kom je links van het streepje, kom je weer omhoog. En dan steek je hier weer in. En dan heb je eigenlijk een recht kruisje. Kijk, en dan kom je hier, je hebt hier de verticale en de horizontale. En dan kom je hier straks weer boven. Zo. En nu ga je zeg maar een soort van weven. Nu ga je over dit gedeelte heen, dus er overheen. Je gaat onderdoor bij deze. Je gaat hier weer overheen. Zo. En dan ga je bij die bovenste, ga je weer onderdoor. Zo. En dan steek je hier bij het begin weer naar achter. Kijk, en dan krijg je zo'n effect. Dat zal ik nog een keertje doen. Dus van boven naar beneden. Van links naar rechts. Dus dan krijg je weer een soort recht kruisje. En dan hier in die rechte bovenhoek kom je omhoog. En dan ga je over deze heen. Onder deze ga je door. Niet te hard aantrekken, anders trek je de boel te strak. Dan ga je over deze, ga je weer overheen. Zo. En dan ga je onder de bovenste, nou ik zal het even met mijn linkerhand doen. Ga je onder de bovenste, ga je door. En dan steek je hier in die hoek weer naar achteren. Het is een heel leuk steekje om te maken. En hij gaat ook best wel vlot. Dus dat is de Celtic knoop. Zo. Ga ik weer verder. Dit is een roze lapje. Kijk, en je ziet wel, deze heb ik er gewoon overheen gelegd. En daar heb ik met stiksteekjes eerst rondjes, ronde vormen geborduurd. Ook weer een knoopje in het midden. En toen een soort spinnenweb ervan geborduurd. En ertussenin, daar heb ik vliegsteken geborduurd. Zal ik die ook even laten zien? Dat is ook een hele leuke steek. Kijk. Bij de vliegsteek kom je omhoog. En dan daarnaast ga je naar beneden. En dan kom je hieronder weer naar boven. Zo. En dan steek je hier zo in. Dat is de vliegsteek. En dan kun je dus allerlei variaties op maken. Want je kan zeggen van ik wil een hele brede.
Dan kom je hier omhoog en dan ga je pas hier insteken. En dan in het midden ongeveer, tussen die 2 steken, kom je omhoog. En dan steek je hier zo weer in. En dan kun je zeggen van nou, ik wil er een paar onder elkaar. Dan steek je zo in. Kijk, en dan steek je hier weer in. En dan heb je er bijvoorbeeld, dan kun je een heel rijtje maken. Je kunt ook zeggen van, oké, ik maak er gewoon een lange steeltje aan. Dan steek je bijvoorbeeld hierin. En hier in het midden, tussen die 2 steken, iets lager, kom je naar boven. En dan steek je bijvoorbeeld een stukje lager in. Kijk, dan ziet hij er toch heel anders uit, maar je maakt hem op dezelfde manier eigenlijk. Dat was de vliegsteek. Om nou het lapje mooi af te werken, heb ik hier een kantje vastgemaakt. En dat heb ik hier ook gedaan. Kijk, dat is gewoon een mooi kantje. Wat je er gewoon langs maakt. Nou, hier had ik dus dat groene stukje al gedaan. Hier was het groene stukje. En hier was dit andere kantje. En dat was eigenlijk het hele lapje. En dat was echt heel leuk om te maken. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.